Nou, ik doe vrijwilligerswerk. En dit is met eer op dat we snel een grote dag heen hagelen. Ja, het is wichtig dat dit klaar komt? Ja. Het is wel belangrijk voor het onzin. Want er komen een heel soort genodigden dan denken ze, nou ja, hagelen nooit er netjes bij. Er is geen geld van Achmea of van wie dan ook, maar hierheen gaan, want de Achelen moet zo nodig mooi worden of zo. Nee, dat zijn al die plannen die hier in het eigentwarp te staan kwam binnen en die het uitgevoerd worden. En wij willen het nou klaar hebben. Dus van de vreemden die hier komen, de gasten van Achmea, die moet straks een piekfijn warpje zijn. En net alleen de stritmakers hebben het druk, omdat er een soort peteren binnen in de huiskamers, maar ik daar het nedige gebeuren. Zoals bij Roelie Gredanus. Vliegen week heb ik al wat begonnen met de ruiten wat skien te uitzien. Nou, je ram je verzeilt wat extra op. Ik heb wel zien dat de kapstok nog nedig leeg maakt. Alle winterjassen maakt nog even aan de kant, zodat de gasten de jassen ophingen kunnen. Nou ja, dan misschien nog wat lekkers bakken. Met maar even zien. De plaats van Anneke van der Meer ziet sneun in het middelpunt van het hele gebeuren. Ik zei, hij moest dus het ontwerp voor een grote dag. In de schuur hebben we alles schoongemaakt en alles leeggeruimd. Alle caravans eruit, alle troep eruit. En nou ja, het staat nu helemaal klaar om ingericht te worden. Het zit er net een vervelende kant om? Nee, tot op heden niet. Nee, de organisatie is echt perfect. Het is prima. Het wordt goed geregeld. Dus geen negatieve dingen te melden tot nu toe. Nee. Dit meer van die dingen, nou, die maken het aan mensen in keer in je leven mee. Dit is toch wel geweldig. En maar nog 3 dagen te gaan kan de inwoners van Achlem nou echt beginnen met het aftellen.